Hoi, hoi. Nou, als dat iedereen is. Goed, gaan we er rustig aan beginnen. Nou, van harte welkom deze middag. De oorlog in het Verre Oosten gaan we behandelen. Dus dan kun je je schrift erbij pakken. Doe maar even. Dit is Dirk Roodzand. Al bijna 40 jaar geeft hij les in het vak geschiedenis. En niet onverdienstelijk, want door zijn leerlingen is hij genomineerd voor de titel Beste Geschiedenisdocent van Nederland. En dat precies zij hem daarvoor nomineren, doet hem goed. Ik moet eerlijk zeggen, dat vind ik eigenlijk wat leukst. Ik heb meestal wel een goede band met leerlingen. Ik probeer ook echt wel iets kwijt te raken aan hun en hun te laten zien wat er in het verleden is gebeurd en dat we daar veel van kunnen leren. Maar dat vond ik het belangrijkste eigenlijk van de nominatie, om het zo maar te zeggen. De leerlingen van meneer Roodzand zijn dan ook niet anders dan lovend over zijn manier van lesgeven. Ik vind de lessen best wel interessant en leuk om nieuwe dingen te leren. Beter dan andere geschiedenisdocenten. Ja, veel uitleg en verhalen. Hoe begon de oorlog? Ja, dat vind ik bijzonder dat ik daar les van krijg. Het is wel een goede docent en ik kan goed uitleggen, weet veel verhalen. Dus. Ik vind het een hele aardige meneer en hij kan goed uitleggen en gewoon duidelijk hulp bieden waar dat ook nodig is. Alles ligt op. Nou, het is een waardering, denk ik, voor wat je doet. En hoe zij er tegenaan kijken. En ze mogen ook eerlijk zijn, hoor. Kijk, ik weet ook zeker dat er leerlingen zijn geweest die denken, nou, dat is niet mijn pakje aan. Ik vind geschiedenis niet zo leuk, maar ik probeer altijd wel zoveel mogelijk mensen mee te trekken in mijn verhaal. Die verhalen spelen een grote rol in de lessen van Dirk. Zo heeft hij bij ieder onderwerp wel waar gebeurde verhalen die hij vertelt aan de leerlingen. En die vertelt hij heel bewust. Omdat dat natuurlijk de leerlingen bijblijft, maar ze ook interesseert. Waarom? Nou, ik vertelde bijvoorbeeld het verhaal van Oshin. Oshin was een heel jong meisje, ik geloof 12 jaar. Nou ja, zij zijn zelf net iets ouder, deze kinderen dan toevallig van de derde klas, die zijn 14. Maar ze kunnen zich wel inbeelden hoe dat dan geweest moet zijn. Dus dat spreekt ze natuurlijk op die manier aan. Net zoals het dagboek van Anne Frank aanspreekt, of noem maar op. Andere verhalen, dat maakt indruk als ze met name natuurlijk in diezelfde leeftijdsgroep zitten. Dus het is een waanzinnig verhaal eigenlijk. Door de jaren heen maakte Dirk verschillende reizen en schreef hij allerlei verhalen over uiteenlopende onderwerpen. Veel daarvan ligt in zijn lokaal en kan door de leerlingen ook gebruikt worden. Het is dan ook niet vreemd dat geschiedenis de grote passie is van de docent aan het Lodewijk College. Een passie die al heel vroeg is ontstaan. Ik heb al, geloof ik, op 8-jarige leeftijd ging ik oude gebouwen in Middelburg-Zierikzee tekenen op de basisschool. Dat heb ik pas later afgeleid, hoor. En dat scheen me toch wel te interesseren. En het is ook zo als je dan bijvoorbeeld naar een oude stad gaat, naar Gent, het centrum, of wat we zeggen, Middelburg of waar dan ook. Dan voel ik me thuis. Veel meer in een moderne stad waar ik eigenlijk niet zo van hou. Kaboom! Bommen op Japan gegooid. En niet zo'n klein beetje ook. En later is dat alleen maar steeds sterker geworden. Maar ook bijvoorbeeld dat ik later voor mijn opleiding als docent ook eerst wilde weten, ben ik daar geschikt voor. En toen heb ik in een kinderkamp in de VS gewerkt. En daar heb ik bijvoorbeeld de Armeniërs ontmoet. En dat heeft me weer een beetje op het spoor geleid van de verhalen over de Armeense genocide. Dus ja, dat is eigenlijk een beetje een soort eigen leven gaan leiden. Maar dat heb ik heel vaak. Dat het ene project leidt vaak tot het andere project. En ja, zo kun je wat dat betreft bijna verdrinken in de geschiedenis soms. Op dit moment is al duidelijk dat meneer Roodzand in de top 15 zit. Welke plek is nog niet helemaal duidelijk, want in mei maakt de jury de top 8 bekend, om vervolgens in oktober de titel aan de grote winnaar uit te reiken.